De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. Lof zij u Christus. In die dagen reisde Maria met spoed naar het bergland, naar een stad in Juda. Zij ging het huis van Zacharias binnen en groette Elisabeth. Zodra Elisabeth de groet van Maria hoorde, sprong het kind op in haar schoot. Elisabeth werd vervuld met de Heilige Geest en riep met luide stem uit: Gezegend, gij zijt gezegend onder de vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw schoot. Waaraan heb ik het te danken, dat de moeder van mijn Heer naar mij toekomt? Zie, zodra de klank van uw groet mijn oor bereikte, sprong het kind van vreugde op in mijn schoot. Zalig zij die geloofd heeft, dat tot vervulling zal komen wat haar vanwege de Heer gezegd is. En Maria sprak: Mijn hart prijst hoog de Heer, van vreugde juicht mijn geest om God mijn redder, daar hij welwillend neerzag op de kleinheid zijner dienstmaagd. En zie, van heden af prijst elk geslacht mij zalig, omdat hij die machtig is aan mij zijn wonderwerken deed, en heilig is zijn naam. Barmhartig is hij van geslacht tot geslacht voor hen die hem vrezen. Hij toont de kracht van zijn arm, slaat trotsen van hart uiteen. Heersers ontneemt u een troon, maar hij verheft de geringen. Die hongeren overlaat hij met gaven, en rijken zendt hij heen met lege handen. Zijn dienaar Israël heeft hij zich aangetrokken, gedachtig zijn barmhartigheid voor eeuwig, jegens Abraham en zijn geslacht, gelijk hij had gezegd tot onze vaderen. Nadat Maria ongeveer 3 maanden bij haar gebleven was, keerde zij naar huis terug. Woord van de Heer, wij danken God. Maria ten hemel opgenomen. Er zijn mensen in het afgelopen jaar gaan hemelen, meer dan anders, vanwege de corona. Vele coronaslachtoffers die gestorven zijn en velen onder hen ook eenzaam gestorven. Een van de overledenen in de afgelopen maanden is als tienermeisje in 1950 in het heilig jaar in Rome geweest. En daar had ze een rozenkrans van meegenomen en met die rozenkrans in de hand wilde zij sterven. In dat heilig jaar heeft Paus Pius XII het dogma afgeroepen van Maria met ziel en lichaam ten hemel opgenomen. De katholieke kerk heeft hiermee niet iets nieuws uitgevonden, maar met de dogmaverklaring geeft ze aan dat wat nu duidelijk uitgesproken wordt altijd heeft vervat gelegen in de leer van de kerk, in de verkondiging van de kerkvaders en ook verborgen in de Heilige Schrift. De heilige John Henry Newman, wier 175ste bekeringsjaar dit jaar is, heeft die ontwikkeling van de christelijke leer goed beschreven. De Maria ten hemelopneming is geen katholieke uitvinding. Nee, het heeft van begin af aan, reeds bij de eerste christenen, die veelal Joden waren, vervat gelegen in het christelijk geloof. Hemelen. Op het grafschrift van John Henry Newman staat: Ex umbris et imagibus in veritatem. Vanuit de schaduw en de beelden in de waarheid. Hij ziet de hemelen als een ingaan in de waarheid. We zullen God zien zoals hij is. En we zullen ten volle zijn waartoe God ons geschapen heeft. We zullen ten volle zien en beleven wie wij zijn, naar ziel en eens aan lichaam. Hemelen. Als Jezus spreekt over zijn sterven, dan spreekt hij over zijn heengaan. Heengaan naar de Vader, de hemelse Vader, en heengaan naar het hemels Vaderhuis. Als wij dus spreken over de dood, dan is dat niet zomaar dood. Dan spreken we ook over hemelen. Het naar de hemel gaan. Dit jaar
als we het jaar des Heren 1120 aanhouden als zijn geboortejaar, zou het 900ste geboortejaar zijn van de heilige Gelachus, de enige Limburgse heilige die in het Limburgse geboren, gestorven en begraven is en vereerd is en wordt. Dit jaar is het ook de 100ste geboortejaar van de heilige paus Johannes Paulus II. Het sterven van een heilige is de geboortedag in de hemel. Maar we staan ook stil bij hun geboorte op aarde. En Johannes Paulus II had een bijzondere liefde voor zijn vaderland. Maar zijn hart ging ten diepste uit naar het hemels vaderland. Bij zijn sterven heeft hij fluisterend gezegd: ik keer weer terug naar het huis van mijn vader. Wij mensen zijn hier op aarde geboren. We zijn geboren voor de hemel. En daarvoor worden we hier op aarde geboren. Voor de hemel. Dat is onze uiteindelijke bestemming. En Maria heeft die bestemming bereikt met ziel en lichaam. In zijn encycliek over Maria, Redemptoris Mater, de moeder van de Verlosser, heeft Paus Johannes Paulus II aan de hand van het evangelie dat u vandaag gehoord hebt, Maria's bezoek aan nicht Elisabeth en haar Magnificat, haar aardse pelgrimstocht van geloof beschreven. Maria draagt Jezus onder haar hart. In haar schoot, met haar lichaam, is zij draagster van God, moeder van God. En zij is daarmee de nieuwe ark van het verbond. Zoals de ark van het verbond in het Oude Testament de tafel van het verbond bergt, huist. In de ark de tafelen van de verbondswet werden bewaard. De ark van het verbond de verblijfplaats van God is. Nou, zo is Maria de levende ark van het verbond die hem draagt, die het nieuwe verbond gaat sluiten. De ark was van acaciahout gemaakt en dat stond voor onbederfelijk hout. Hout dat niet vergaat. En als Maria de nieuwe ark van het verbond is, draagster van God tot in haar lichaam, dan zal haar lichaam ook niet onderhevig zijn aan bederf. Zo hebben de eerste christenen, veelal ook Joden, Maria gezien. En zo heeft ook de evangelist Johannes haar beschreven in zijn boek, de Apocalyps. Wat u gehoord hebt in de tweede lezing van deze liturgie van Maria ten hemelopneming. Hij beschrijft dat de ark van het verbond in de hemel is. En dan spreekt hij meteen van het grote teken aan de hemel, de vrouw bekleed met de zon. Maria als de ark van het verbond in de hemel, het lichaam van Maria, dat verblijfplaats is van de Zoon van God, is niet aan bederf onderhevig. Het is in de hemel. Maria's bezoek aan nicht Elisabeth en haar Magnificat toont Maria dus als ark van het verbond en haar aardse pelgrimstocht van geloof. En dat ze door een nacht van geloof is gegaan tot onder het kruis, maar die zal uitmonden in de hemel. Deze aardse pelgrimstocht hebben wij allemaal te gaan in de voetsporen van Maria. En als je dat doet, dan ben je, al gaat het via de weg van het kruis, dan ben je verzekerd van een veilige thuiskomst. Daarom dat Johannes Paulus II zich geheel aan Maria heeft toegewijd, totus tuus, geheel de uwen. Toen Johannes Paulus II als klein kind, vlak na het overlijden van zijn moeder, samen met zijn vader het Maria-heiligdom met een hele grootse kruisweg bezocht, vlakbij zijn geboorteplaats Wadowice. Toen zei zijn vader tegen hem, wijzend op het beeld van Maria, zij is voortaan je moeder, geheel de uwe, Maria, met ziel en lichaam, met al mijn goed en met al de verdiensten van al mijn goede daden. Geheel de uwe, Maria, om
met u met te verenigen met de volmaakte toewijding van Jezus als hij zich offert in de geest aan de Vader ten bate van het leven van de wereld. We zijn geboren, net als Maria, voor de hemel. We zijn door Jezus verlost voor de hemel. En we zijn geboren voor een welbepaalde taak hier op aarde, een taak die niemand anders is gegeven door onze God, om die te leven met het oog op het eeuwig heil, de hemel. De kinderen van Fatima, de heilige Jacinta, de heilige Francesco, wier 100ste geboortedag in de hemel wij dit jaar vieren. 100 jaar geleden zijn ze gestorven aan de Spaanse griep, de pandemie van toentertijd. Die vragen aan de hemelse dame, en een van de eerste verschijningen: gaan wij naar de hemel? En ze krijgen dan als antwoord van Maria: ja, jullie zullen naar de hemel gaan, maar jullie zullen ook bereid moeten zijn in vereniging met Jezus offers te brengen. Vandaag vieren wij met de gehele kerk die haar pelgrimstocht maakt op aarde en samen met de triomferende kerk, de gemeenschap van de heiligen, dit feest van het glorievolle geheim van Maria ten hemel opgenomen, met ziel en lichaam en gekroond tot hemelse koningin, onze machtige voorspreekster. Amen. Ik wens u nog een hele mooie feestdag toe.